Achter u zou we trouwens ook nog Jong Fries in. Die komen hier en nou, wat is het eigenlijk? Ik ben Jules Gjelte Fries en mijn beroep, dat is best ingewikkeld. Ik doe je techniek bij het VNOF, social media, redactiewerk ik wel en dus radio. Hoe werkt het nou eens om zo'n radioprogramma te maken? Nou, als bijvoorbeeld je de telefoon onder, je de microfoon. Uiteindelijk is het echt het is een beetje hetzelfde als fietsen of autorijden of zo. Op een gegeven moment denk je net maar naar. De ene is eigenlijk dikke onzin, dat is gewoon een meter, dat is net echt naar. Dit is de player, dus je komt alle muziek uit. Ik is de muziek in opziekje. Hebben we twee kaartplayers. Ik zus zulke dingetjes, die kist er dan uit willen te toveren. Zo van die jingletjes en zo. Dus die komen daar dan weer uit. En dit is in principe gewoon een vrije computer. Je kan gewoon, Spotify opzetten, bij wijze van. Dus ik ben trouwens ook een heel bot in de muziek die ik draai. Ik ben meer van de Nederlandstalige en piratenmuziek zelf. Ik in de hobby die ik doe. En dit is dan meer top 40 en wat meer 80s en 90s en zo. Maar ja, dat zijn ik wat door de weekend heen en zo. En dan zie ik, die ken er nou wel even in. Wat vind je het leukste aan die beroep? Ik ben op mijn... Wat zit wij? Het 12e. Ben ik wat aan het priegel in mijn piratencenter. Ben ik nou nog wel op heden mee bezig. Daar ben ik wat in troggen in. Dus eigenlijk is radio, gewoon het steeds ook wel eens het radiovirus. Die staan te pakken. Daar komt het net meer van al. Zo. En wat is het bijzonders dat het in mij maken als het onderwerkt? Onderwerkt. Je bent mijn radio? Ja, dat weet ik net echt. Er gebeuren echt heel veel bijzondere dingen via maar hier dan te meen. Ja, mijn radio. Wat was mij aan jongeren die het echt radio-dj willen willen? Ja, gewoon gaan. Gewoon lokale omroepen zitten overal. Daar kan je gewoon altijd even een mailtje in sturen. En die ben meestal staan die er helemaal hier voor. Dus daar heb ik gewoon begonnen. Uiteindelijk is iedereen zo begonnen in de lokale omroep. Maar elke waarop moeten we volgende keer naar mij herinneren. Laat het weten in de reacties.